Dit is de brochure wat iedere katholiek moet weten over de VVD. In 1963 geschreven door het VVD-kamerlid Paul de Beer. Meneer de Beer, 1985, en u wordt niet uitgenodigd voor een van de evenementen waar de paus bij is. Vindt u dat vervelend? Nou, ik vind het niet heel erg vervelend, maar het verbaast me een beetje. Ik veronderstel overigens niet dat daar opzet achter zit, maar ik denk dat het nonchalance is. Dat men iedere keer vergeet, want het gebeurt wel eens vaker met dit soort zaken, dat er ook christelijke kamerleden zijn in andere fracties dan de CDA. De fractievoorzitter van de heer de Beer, de heer Nijpels, ook katholiek, is wel uitgenodigd. Hij stelt een goede relatie met de katholieken, ook politiek, op prijs en betreurt daarom de opgewonden sfeer rond het pausbezoek. Nijpels ziet de paus ook gewoon als een staatshoofd die je beleefd moet ontvangen. Dirk Kuyn sprak met Nijpels en hoorde aansluitend de reactie van Pater van Ooyen van de PvdA. Ik vind het eigenlijk heel bedroevend dat er rond het bezoek van de paus nu een beetje een rellige situatie ontstaat. Waar gaat het om? Het gaat om een bezoek van een belangrijk religieus leider die tevens staatshoofd is. En ik vind dan dat je de fatsoensnormen in acht moet nemen. En dat betekent dat ik hoop dat Nederland de paus waardig zal ontvangen. Gaat u zelf nog naar een van de pauselijke evenementen toe de komende dagen? Daar kan ik eigenlijk nog niet iets over zeggen, omdat het pausbezoek samenvalt met het VVD-congres. En ik hoor natuurlijk eerst thuis op het VVD-congres. Dat is toeval, hè, neem ik aan. Dat is volstrekt toeval. Nog sterker, u weet dat de VVD eigenlijk eerst in het 's-Hertogenbosch zou congresseren. En dat we hebben voldaan aan het verzoek van de bisschoppen om ons congres te verplaatsen naar Breda. Dat is ook weer een blijk van hoe je toch verdraagzaam kunt zijn. Ik zal zeker proberen de paus te ontmoeten. Hoewel ik niet zeker weet of dat in het weekend zal lukken. Omdat dan ons eigen VVD-congres nog bezig is. En gaat u dan als katholiek of gaat u dan als Kamerlid daar naartoe? Ik ben als Kamerlid op een aantal bijeenkomsten uitgenodigd. Dat betekent dat ik primair als fractievoorzitter van de VVD daar naartoe ga. Maar daarnaast ben ik katholiek. En het zal duidelijk zijn dat ik ook graag iemand ontmoet die in ieder geval de leider is van de katholieken in deze wereld. Maar als u dus Kamerlid was geweest en niet katholiek, dan was u niet gegaan? Uiteraard was ik dan ook gegaan, want ik heb u gezegd, ik ben uitgenodigd als Kamerlid. En ik vind dat je als Kamerlid ook iedere uitnodiging van een belangrijk religieus leider of van een staatshoofd, dat je die op een fatsoenlijke wijze moet honoreren. Meneer van Ooyen, is dit pausbezoek een staatsbezoek? Ik dacht van niet. De bisschoppen hebben gezegd dat zij de paus hebben uitgenodigd om naar Nederland te komen, om hier een pastoraal bezoek te brengen. Dus dat lijkt me geen staatsbezoek, want anders zou de uitnodiging van de regering moeten zijn uitgegaan. U bent lid, u bent pater in de orde van de Dominicanen. Heeft u een uitnodiging gehad? Ik heb geen uitnodiging gekregen. Als u er eentje had gehad, was u dan gegaan? Het ligt eraan natuurlijk welke kwaliteit. Als Kamerlid zie ik niet zo gauw een functie dan bij zo'n bezoek. Hoewel ik begrepen heb dat sommigen wel zijn uitgenodigd op die titel. Ik denk dat ik als Pater Dominicaan niet zo gauw een uitnodiging zou hebben gekregen. Want ik schijn volgens de definitie van de kardinaal, de aartsbisschop van Utrecht, Monsieur Simonus, te behoren tot de kritische katholieken. En die worden daar niet uitgenodigd, begrijp ik. Ja. En als je als Kamerlid was uitgenodigd? Dan zou ik dan een zeer dubbelzinnige positie hebben gevonden. Want als het geen staatsbezoek is, dan begrijp ik niet waar we dan als Kamerlid aan toe zijn. Waar we dan over praten, je zou toch als Kamerlid over politiek moeten praten. En dat is dan kennelijk niet de bedoeling. U zag achtereenvolgens een katholieke ondervoorzitter van de Kamer die de niet-katholieke voorzitter vervangt omdat hij daar eigenlijk niet zoveel zin in had. Een niet-katholieke CDA'er die wel naar de paus gaat. Een katholieke VVD'er die nergens voor is uitgenodigd en dat heel erg jammer vindt. Een katholieke VVD-fractievoorzitter die wel is uitgenodigd. En een katholieke PvdA'er die niet is uitgenodigd en dat eigenlijk ook wel begrijpelijk vindt. Aanstaande maandag, als wij weer uitzenden, is alles haast geschiedenis. Goedenavond.